Mooie overwinning, Jeno Iraskin. Dat was afgelopen vrijdagavond in New York tijdens de Cage Wars 67, dus de 67e editie in New York. Onder toezicht oog van bokslegende Mike Tyson vocht Iraskin tegen de Amerikaan Chris Hidley. En hij wist daarmee te winnen en daarmee haalde hij zijn titel in de gewichtsklasse tot 135 kilo, het zogenaamde bantamgewicht. Het was een spannend gevecht, maar de Curaçaoenaar heeft zich heel goed weten op te stellen. Hij bleef rustig en wist uiteindelijk te winnen in dit gevecht en kreeg een handje en een bemoedigende klop van Mike Tyson. Mooi om te zien dat Curaçaose sporters op zoveel verschillende terreinen het heel goed doet. Iraskin zal op 2 november in de ring staan tijdens de Honor Fight League op Curaçao en in december hoopt hij deel te nemen aan het wereldkampioenschap Amateur Mixed Martial Arts in Jakarta, want dat is de sport waar we het over hebben, MMA. In zijn dankwoord riep hij trouwens iedereen in New York op naar Curaçao te komen. Het is maar 4 uur vliegen van New York en Mike Tyson vroeg